In het Warkumer Nijlaan is het één keer in het jaar 2 weken lang feest. Dan staan de orchideeën in bloei. Het terrein is zo kwetsbaar dat het net toegankelijk is. Even lang wie het een stukje heerlaan, zonder kei. Maar daardoor tilt het op van de bijzondere orchideeën. Eigenlijk zitten we nu op het hoogtepunt. Ze zijn vorige week, of die week daarvoor, zijn ze beginnen te bloeien. Toen zag ik hier de eerste harlekijnorchis in bloei. Maar met die hoge temperaturen van de laatste week, met 26 graden, gaat het enorm hard. Vorige week liep ik hier nog. Ja, dan zie je een enkele brede orchis in bloei. Dan staat de harlekijn al volop in bloei. Maar nu zie je het omgekeerde, dat de brede orchis ontzettend veel bloeit hier nu. En dat de harlekijn een beetje over zijn hoogtepunt heen is. Van alle orchideeën is er één wel heel speciaal. Nou, we zien hier de harlekijnorchis. Een van de bijzondere orchideeën die hier in Friesland groeit. En eigenlijk hier liggen we op de plek waar het de enige groeiplek van de vaste wal van Friesland is. En hij groeit hier met vele honderden exemplaren op dit moment. Wat ik opvalt binnen de hechte verschillen met een heel soort veenplus in de wiertepatten. Krijgt dat het justjes droger wordt, vinden je de orchideeën. Wat helpt is dat het water van diep de groen omheen komt. Nou, dat water wat hier komt is merendeel kwelwater. En het komt doordat het IJsselmeerpeil is hoger dan het landpeil van het Workumer Nijlaan. Dus dan zie je dat die onderstroom onder de dijk door, dat is kwelwater en dat neemt een klein beetje zout mee. Het neemt een klein beetje kalk mee uit die kalkrijke zandlaag. En dat komt hier boven als het ware. Die komt hier weer boven de grond uit. En dat had hele mooie gevolgen.